Ik ben Martijn Lakenmeijer en ik speel de rol van Johan. Naam? Johannes Leonard Maria de Vries. Johan is onderdeel van de T-brigade, oftewel de Tijgerbrigade, zoals ze zichzelf noemden. Dat was de allereerste lichting oorlogsvrijwilligers die zichzelf hadden ingeschreven na de Tweede Wereldoorlog om naar Indië te gaan. Met het idee om hier de Indonesische bevolking, maar ook de Nederlandse bevolking die hier zich gestationeerd had, te bevrijden van de Japanners. En toen ze op de boot naar Indonesië zaten, kregen zij te horen dat de Japanners gecapituleerd waren. Dus toen zij aankwamen in Indonesië was het heel onduidelijk wat nou eigenlijk de situatie was en tegen wie ze gingen vechten of waarvoor ze gingen vechten. En? Hé? Hey. Zeg maar rang. Ik ook. Het schijnt een rustige plek te zijn. Ja? Als het maar niet te rustig is. Gooi de broeken neer, jongens. Simmerang, toch? Ja. Er zit een mannetje die voor een pak sigaretten veel lange broek twee korte maakt. Geloof mij, dat wil je wel hier. Hoe weet je dat? Mijn broer is met de eerste lichting meegegaan. Zit hij nu al 10 weken. Ik speel Gita. Zij is 22, een Indonesisch meisje. En ze verdient haar geld in de prostitutie. En dan is er Johan, de soldaat. Hij bezoekt haar en eigenlijk na dat bezoekje is hij. Hij bezoekt haar niet meer in het bordeel, maar dan thuis en geeft haar best wel een smak geld. En hebben het leuk samen. Ik ben Nederlands, maar ik ben ook Indonesisch. Gewoon in mijn opvoeding ben ik heel erg Indonesisch. Ja, mijn moeder die is Indonesisch. Mijn moeder die is Manadonees. En mijn vader die komt uit Jakarta. Mijn opa die had het goed. Het was echt een zakenman. Hij had zijn eigen radiozenders en hij had volgens mij 4 of 3 bioscopen in Makassar. En ik weet wel dat hij op een gegeven moment echt bedreigd werd, omdat hij in de ogen van de Indonesische mensen was hij gewoon een Nederlander, was hij blank. En dat zij ook echt de bioscopen wilden afbranden. Mijn oma die stond dus echt voor een bioscoop en die zei van, ik ben een Indonesiër, het staat op mijn naam, zei ze. Waardoor ze dus toch niet die bioscoop hebben afgebrand. Weapons down, put the stuff back inside and get lost. Dare da to motten da yo. Your call. Ook in de hele periode voordat we hier naartoe kwamen heb ik heel veel gelezen en geleerd al over die periode. Ja, het is een merkwaardig verschijnsel eigenlijk dat het zo in een doofpot gestopt is, zo'n hele periode. Mensen die hebben het er niet over gehad en ik heb het idee dat komt door een aantal dingen. Eén, misschien het algemene feit dat het een hele zwarte pagina is. En dat we hier als Nederlanders heel fout zijn geweest. Sowieso zijn oorlogen zijn natuurlijk nooit mooi of knap. Of er gebeuren nooit echt hele leuke dingen. Maar hier stonden de Nederlanders wel echt aan de verkeerde kant. Je zou jezelf kunnen afvragen, wat deden wij hier? Het stond niet in mijn geschiedenisboek hoor. En er zijn ook zoveel mensen, inclusief Indonesische mensen of Indo's, die het niet weten. Die niet weten wat er is gebeurd. Dus ik ben heel blij dat het verteld wordt en helemaal op deze manier. In sommige ogen is Westerling bijvoorbeeld een held. Hij heeft het verhaal geschreven. Jan Pieterszoon Koen, hij heeft het verhaal geschreven. Voor heel veel mensen zijn hij een hero. Hij heeft gewoon eilanden uitgemoord. Terwijl er een standbeeld staat in Nederland. Weet je wel, er worden straten vernoemd naar Willem de Zwijger.
Ik denk, weet je wat ik denk? Ik denk dat heel veel mensen het niet weten. Maar niet weten of niet willen weten? De wat oudere generatie niet willen weten. Of het ontkennen. Dus die weten het wel, maar die ontkennen het. Maar als ik nu bijvoorbeeld aan die mensen hier om me heen vraag van... Weet jij wat uit die tijd? Nee. Het is gewoon echt onwetendheid. Mag ik jou het vragen? Tuurlijk. Voelt het nooit gek om tegen je eigen mensen te vechten? Dit zijn mijn mensen niet. Mijn eiland is van hier net zo ver als Amsterdam van Istanbul ligt. Mijn naam is Yunus Bonaya. Ik ben 29 jaar. En in de film speel ik de rol van Samuel. En Samuel is een Molukse knielmilitair. Mijn opa was een KST'er. En nu zie ik dit als een kans om het verhaal te vertellen van mijn opa. Mijn opa was een typische Molukse jongen uit die tijd, van het platteland, uit de bergen. Kwam nauwelijks tot niet in de stad. Maar hij was het leven zat in het dorp en hij wilde graag avontuur. Hij wilde graag zijn familie voorzien van geld. Dus hij had de keuze om te blijven of om geld te gaan verdienen als soldaat. En toen heeft hij zich aangemeld en is hij door de selectie gekomen. En toen kwam hij uiteindelijk bij een selectie die geschikt was voor de commando's. Is hij daar in training gegaan bij Westerling. En uiteindelijk is hij KST geworden in de tweede lichting bij de tweede politionele acties. Ik heb die informatie die ik heb, heb ik wel gebruikt voor mijn voorbereiding. En dat zie je ook terug in de film voor, met het rode lintje aan mijn geweer. Dat zijn kleine details die ik weet van de verhalen van over mijn opa. In mijn perspectief is deze film verhelderend. En het ligt aan degene die kijkt. Of het confronterend is, of dat het een toevoeging is. Het ligt aan degene die kijkt. Maar als je dan zo'n dorp binnenstormt, ja. Ja, heftig. En dan begrijp ik waarom hij het niet verteld heeft. Ik zou daar ook niet zo trots op zijn, zeg maar. Ja, je kan ver komen in het leger door de juiste konten te likken. Nee, goed! Daar ging je nooit over wat we hier nou eigenlijk aan doen zijn. We zullen zien, hè. Verder gaat komen als ze erachter komen wie hij echt is. Wat hier gebeurt, heb ik me niet voor ingeschreven. Er is geen weg meer terug, Johan. Twee mensen, Johan. Als jij weet welke van de twee je wil zijn, weet je ook dat dit de enige manier is.